Ja, we waren terug hier. Ik en Nancy Neufeld. Hier in Mexiko nu wonen dan. En we hebben jullie verteld van de verschillende steden waar we zijn geweest. En we gaan ons geleerd hebben en alles. En ik wil best nog eenmaal leggen te betonen de wichtigheid. Dat was toeharig gedaan en wat één ding wat ik, wel twee dingen wat ik gezegd heb. Eén, dat waar ik me veel, dat mijn vrouw in werkelijkheid zegt dat zij wil mij laten de eerste geleerd zijn. Wat het te mij deed. En ik wil wensen dat iedereen wat het toeharig deed. En wil even denken. En dat ik in de werkelijkheid, dat zo weer, die zaken hebben we niet gemerkt. We hebben die regelen niet gemerkt. Dat heeft God zo gemerkt. En dat is beschreven in de Bijbel, den weg, dat het den weg is. Dat de man zal de eerste geleerd zijn om hem. En dat merkt best voor een ganz ander leven. Wanneer er dan onderscheiden komen in zijn leven, dan gaan we daar weer in beden. En zo wat er staat, en dan brauchen we niet direct zanken naar dit te doen. En dat geeft ons in einigheid wat bereden. Je hebt veel schijner is wat men zanken dan. So anyways, we ik weer een beetje in Bolivia voor, we moeten rijden. En wisten ook niet wat we wilden doen. We hadden ons dan al wat land gekocht. Er is een ander wat ook deed, er is Dave en Lisa Johnson. En voeren dan. En wisten niet wat we wilden doen. We hadden wat gereedschap besteld, metgeschickt zou ik zijn, vracht en zo wat. We wilden nemen en doen custom-arbeid doen voor andere lied, beel en zo wat er staat. En daarmee wilden we dan leven. Zijn niet één wij huiten, maar we vangen dan weer een bibelstund aan. We hoefden Lisa Johnson, daar vangen we een bibelstund aan met een paar andere lied, wat er weer zich bekeerd hadden, wat uit de kolonie uitkwamen. En daar vangen we dan aan in de kerk. Wordt een paar meer lied, maar bij deze lied wat zich bekeerd hadden in de kerk, in de kolonie nog. Die hadden zich een hoofd gekocht aan de buitenkant kolonie ook. En dan deden we bij in de garage, hadden we daar dan kerk Samariërs. En eenmaal wat 15, 20 mensen wat er waren. Hadden daar eenmaal een verreich dat mensen van Duitsland waren. Victor Ongers, wat nu al niet meer leven, maar we waren in Brazil wonen. Die waren daar spazieren. En hij was ook een prediker. En zijn daar dan, die zal de boodschap brengen. En bij ons dat weer nog zeer naad bij ons. Met dat pad, maar hij wil de boodschap brengen. En nou ja, en dan weer meer paar lied van Chihuahua-kolonie weer daar. Over Rampels, wat ook al niet leven dan. Die weer een paar. Die willen hier nu dat dus man van Rusland, die wordt alle daarin vertalen van. En we hadden tijd om afvangen en zijn Victor niet. En zo staat we daar na het stout en weer bus niet. Ik dacht zo, wie heet je die leider daar? Ik wil maken wat doen. So. Ik weet het, we hadden een boodschap meer gehad van Psalm 23, was de lijn gingen. En weer vielleicht half vorig hier de staat. Bij iemand kwam Victor Unger. We hadden trouble gehad met vorig en zo wat de staten. En vroeger aan ik zei, dan go nu een beetje wieder. Dus met de boodschap wat u was. No, zegt hij, hier is het interessant wat u te zeggen had. Zegt hij, we best wieder gaan. So. Ik deed dan de boodschap en bus afverhafs door Amerika en alles. En ik denk daar maar aan, wat God dat heeft gebruikt in mijn leven. Die Psalm 23 is veel weer te mij. En alles is een einfache psalm, maar die redt mij best doorheen. En de kerk die was
En wat ons een stad pachten deden in Pylon. En wat we dat stuk te klein weer, dan pachten we ons een andere stad. En daar waren we dan vielleicht een paar honderd mensen. En dan kwam er wat mank, dat een Einigkeit weer, dat we ons spelen deden. En dan wie die Jeschichten als Lander. Maar dan waren het touw en alles, die anderen ook wat afgingen, dat nam ook alle touw. Van der dag ook nog gewoon weer. En zijn we vrienden geworden en alles. En dat is het goede ding ervan, dat einer niet brukt zijn Jan Mensch door en dan den uit dem Stich gaan wil, met den wij niet reden. Sondern zijn dat zijn niet en ons jaar schijn. En zo die was. En kreeg ook mijn leider de touw. Broeder Peter, wie een van die, hij 12 jaar met op geschaft in de kerk. En veel geleerd en ook allemaal je gelooft dat er veel meer is wat ik aan geven kan. Wil ik niet Bibelschool houden en niet meer bij de kerk gaan. We proberen business te gaan, dat we leven blijven daarin, wil support hadden we schijnt. En alles zo, ik had goed tijd om wat ik nog kon studeren en zo, dat we alle bus, dus het alleen kwam zo moest het zijn. En speelde ik zo een brand uit en dat hij dan niet meer wist. En voertuigen dan terug naar Canada voor 3 maanden. We waren einig dat broeder Peter, die wat er aan de kerk met helpen, die woonde in de stad. Via een werken eind kwam hij dan naar de kerk. Bracht de boodschap aan het intern weer en zo naar de stad. En evens wie ik daar. En ik viel me aan, dat was veel te veel op me houden. En ik wil maar een beetje een break gaan. Zo waren we ons einig. Ik en de vrouw een tub voor naar Canada. En dan weer zij dan een maand. En we waren nog een maand langer blijven en dan zijn we terug voor. En dus dat deden we dan 3000 en alles. En dan werd ik me einig dat we worden de arbeid toch laten. Aan de kerk schaffen en weer gaan. En niet nog uitarbeiten, bezien, zo wat er staat. En we deden daar van stad, wat ik vielleicht maar een beetje teruggaan, wat ik vergeten had. Dus we deden 3 jaar hebben we bij Centrum geschaft, dat is MCC. We deden daar de drop-in center eraan, waar die mensen kwamen en holden naar de post. En mijn vrouw voer veel met vrouwen tot een dokter. Ze voelden zich daar allemaal beter, want een vrouwmens daar weer een reden veranderd is mama en papa daar weer, want de meisjes, de vrouwen daar weer en dan zal er zaken vertellen, dan werden ze makkelijker met een vrouwmens daar weer. En zo zei hij veel van dat en hij heeft allemaal veel te leren en te wachten en zo wat is dat. En je alleen had allemaal zum evangelie meddelen. En zo hebben we veel mensen kennengelernt. Eenmaal de week voeren we uit naar de kolonie en spacierden daar met hoe allemaal en wat allemaal. Ik deed veel papierarbeid voor die mensen. Passports, citizenships en zo wat is dat. En je hebt mensen allemaal een uur ook de hand te voeren. Because zij veel wat ons Chan deden en zo wat is dat. Wisten hoe we de kerk voeren deden, dat het jij en weer. Die wilden ons niet vom Hafen abladen. So we deden dan papieren arbeiten en zo wat is dat deed. Kunnen we allemaal doorwegen op. En so we hebben veel mensen kennengelernt. Veel mensen wat zijn ook uitgekomen bij de kolonie en zijn in de kerk gekomen. En zo gingen we dan weer met de kerk. En dan hadden we zelfs een beetje een abru in de kerk wegen dingen. Vielleicht te veel knaljaram,
so sich das hier. Und dann deden wir uns entscheiden wir uns, dass wir würden für 2 Jahre terug naar Canada fahren. Und dann muss sein, wir das alle wieder uitrijden. So wir deden für 2 Jahre fuhren wir da weg und dann fuhren wir spazieren. Und weil da kann das noch klar sein, meine Freunde hockten da buiten und dann sagt sie, fällst dieses echt fel? Ich sage, ich weiß nicht, aber mir ist so, wir sollen hier wieder zurück sein, sagt sie, kriegt. Wir sollen wieder zurück sein. So, wir verkaufen uns Haus in Kanada und trocken wieder zurück. Sie hatten Ammonia, jedes Jahr wie vorhin deden und alles und Doktoren damit und später sich so, dass wir alle alright. Und dann wir da nicht mehr ganz ein Jahr oder so und sie fangen sich an zu hosten und so, und dann wieder Covid-Zeit und starb sie da. Und wir waren 50 Jahre befreit. Da fehlten 1 Monat und 3 Tage. Und 50 Jahre, weil wir befreit werden. Ich denke, was ich die würde denken haben. Weil die Menschen, die würden gleich nicht hören, an die früh so viele Jahre in Christ wie an dem Mann nicht, aber das schaffen die. Oh ja. Ja, nur das, so ich sage, für den Mann lebe ich sehr viel leichter, ist für die Früh, was sonst passieren wird. Wo sie sich abstellt, kann Dinge nicht treffen, ich würde auch nicht lassen, eine Zeug fahren. Und all so was, because das Gebot hat mein gewesen. Wenn ich auch eine Zeug fahren und all so was, das hat seine Beschwerlichkeiten. Aber sie weer terug. Ze vertelt me mal een Abend. Als ik naar huis kwam, Gott, das schafft nicht mehr. Sie vertelt mir das. Sie sagt zu Gott, das schafft nicht mehr. Ich lasse ihn nicht nehmen. Die soll buiten bleiben. Sie hat genug von das. Und sie hat der Tür geschlossen und alles und ich würde nicht hinkommen. Und dann sitzt sie dort, mein Vater kommt am Hafen ab. Und dann denkt sie, das Messer von so die Jeschichten. Und sie hat der Tür geschlossen, sie ran und schloss der auf. Und wir haben gehört. Und alles. Und so, sie hat sehr damit gestrebt. Und sie hat immer gebetet, sie würde mal eine Gelegenheit haben, mit mir zu reden. Und alles. Und sie redet viel doller. Met wo sie abstellen deed, is zij met wie deed. En alles. En dan anderwijs, ze had onkas rijden. Ik had onkas. En dan vang zij aan van dat te reden. En mij bij ze dat voert. En dan, ik zei dat ik voert. Dus ik ging eruit. Met der ons naartoe. Zijn we daar terug. En zei ik, naar Heinding wat ik kost down, is op hier met mij predigen. En dan ging ik weer weg. Laat aan, had ze met gedeeld, waar ik vrij deed. Dat ik dat gezegd had, dat ik haar predigen deed. Want zij had zo gebeten dat zij maar niet alleen hadden te mij te reden. En dat ik zoveel deed, zij deed allemaal. Maar dat weer gar niet, dat was zij dat deed. Met wie, zij deed dat met wat ik verhouden deed. En alles zo. Het is niet een leichte ding. Den was dat leven te leven, zoals ik zei, voor die mannen veel leichter. Maar dat die mannen denken eraan, want hier in zijn leven wonen, dan een of de andere, dat wordt dat. En bij ons, dat nam 15 jaar voor mij. Maar ik dat deed, en dat brok ik 15 jaar zijn. En dat brok ik niet, dat God een 15 jaar geven. En dan kan aankomen in tijd tussen en dat den was ervoor dat einer niet de gelegenheid heeft gehad. En de eerste dag zei ik dat zo. En Jans wird dat dan 15 jaar later. Nog wieder, aber nächstes Mal.